Ja, daar zijn we weer, dames en heren. En je denkt misschien, wat een leuk decor hier op de achtergrond. Verzin hier bij het eten naar het truitenconcours. En zoals je ziet, worden er gezamenlijk gegeten. En hier naast mij staat iemand die de machine herkent. Door de schminke heen. Dan zeg ik van, hey, dat is die dame die ooit Marotte TV gepresenteerd heeft. En dat ging dan zo. Welkom bij Marotte TV. Leuk dat je er weer allemaal bent. En dan kreeg ze... En dan wordt er snel naar hem toe gelopen. En dan zus ze in neer. Die stuit dan uit beeld. En het gaat nu verdonen, ze lopen naar de prins toe. En dan krijg je een diepte-interview. Go. Dus dan ga je dan zo staan. En dan is het de eerste... Nee, moest niet erop. Moest even mee komen staan. Dan is de eerste vraag en dan... Boom! En dan begint het toe. Heb je honger? Ja, stop, dat is natuurlijk niet goed. Ja, je moest zeggen, ik sta hier vanavond bij de stadsprint. Hallo, ja, maar dat zeg ik wel nog een beetje. Ik sta niet vanavond bij de stadsprint en we gaan hem eens vragen wat hij er hiervan vindt. Oké, knap, boom, volgend shot. Ja. Heb je honger? Ik heb wel honger. Wat zou je nu het allerliefste willen eten? Ik denk een Chinees buffet lijkt me wel lekker. Een Chinees buffet bij Marici. Of kebab. Lekker. Dat hebben we Maar wat duur allemaal op zin. Ja, kijk, en wat er normaal gebeurt is, snel, want we moeten binnen 2 minuten blijven. Is dan krijg je ook een shot van het eten. Dat is de soep, daar kan je op. Go, rennen. Kijk. En dan is het dus, en dan duidt zo weer indicator filmen zo. En dan stil toe een vraag. En dan zeg je, wat voor een sop is het? Wat voor een sop hebben we vanavond? Goeiedag, we hebben sop met ballen. Tomatensop met ballen. Tomatensop met ballen. En dan meestal komt er nog zo'n leuk Marotte grapje en dan duidt ze zo zingen. En dan zeg ik zo, nou nee, te zuinig met de gehaktballetjes. Ja, maar dat is wel een spontaan interview. Ja, Hoe mag en dat dan? zijn? Nou, nee, te zuinig met de gehaktballetjes. En dan sluiten we normaal af en dan lopen we voor daar kan je, maar dan Dan sluiten we doen we af het met een leuk shot. Daar kan je op. Go. Oh, sorry, pardon. Kijk, en dan wordt er normaal afgesloten met een leuk shot, zo'n heel creatief shot, dat zo dat zo is gaat. een leuk shot. En dan zit ze onder in het beeld, zit ze dan bij het gefilmd. Hè. Dus ik heb het nu gefilmd. Nee, het Dus ze Marotte te filmen, dus het is Thijs Offermans en dan de presentatie. Ja. Matthijs, ik wil gewoon einddenken, maar op het vlogje zeggen eigenlijk. Oh ja, afsluiten. Hoi! Hoi!